Het is 4 uur. Dit is het Frieske Nijs. Goedemiddag. Agressieve patiënten die om hulp vragen, moeten weigeren worden. Dat vindt minister Edith Schippers. Frieske ziekenhuizen denken er heel oors over. De minister heeft een nieuw actieplan naar het tweede keer met dat soort. Mensen die op spoed eerst kunnen helpen skellen of schoppen, maar het erna voortstuurd worden. Maar zo makkelijk gaat dat net, vinden medewerkers van het medisch centrum in Ljouwert. Dan ben ik mensen die hebben een wond onder hollen en die ben vallen op het dik. Onder invloed van alcohol. Ja, die kiest net samen voortsturen, want misschien is er wel een onderliggend lijden of iets in de holle gaande waarvoor ze opname worden moeten. En dat doen we dus hier laagdrempelig. En dan is een hoorsturen gevaarlijk? Dan kan het gevaarlijk wezen, ja. De teleurstelling is nog heel tijd groot bij SC Heerenveen. De ploeg waard juist uitskekelen in de hele finale van de beker. PSV wie wettersterk, nou maar 3-1. Kansen kreeg Heerenveen genoeg, maar de Peel, de Latte en PSV-keeper Titon stien heel tijd in het paad. Het is een gutte domper. De spelers hebben een soer gevoel om de wedstrijd te doorhouden. Nou, dat was wel een grote teleurstelling, ja. Want als je één keer dit seizoen het gevoel had en de kans had om PSV te verslaan, dan had het gisteren moeten zijn. En helaas niet gelukt, dus ja, teleurstellend. 160 internationale deelnemers komen deze dagen naar Friesland voor een conferentie van de European Free Alliance. Daarbij zo'n Europarlementariërs. Het gaat om politieke minderheden uit zo'n 20 Europese regio's. Je hoort het Europese landbouwbeleid bepraten, maar het gaat ook over zaken. Organisator FNP wil meer decisions krijgen. Begelijks hoe wet Wienmoen komen in de provincie. Omdat wij vinden dat zij correct de ruimtelijke ordening decentraliseren hebben naar de provincies daar en ik naar Friesland daar. En dat het net passend is dat zij dat beleid wat ze zelf echt staan om dat nou weer te terugkruisen. De conferentie wordt het ontemai sneun. De 44-jarige Ljouwert die verdacht werd van het seksueel misbruik van een 7-jarig vrouwke bij hem uit de buurt, bleef op zijn minst nog 90 dagen verzitten. Dat heeft de rechtbank van Ljouwert bepaald. De man zou bij hem thuis meerdere keren ontuchtige handelingen pleegd hebben met Famke. De verdachte wie oppasheid op die openbare basisschool de Wienwiezer in Ljouwert en zwemleraar in Blomketerp in Frenscher. Daar is nevens justitie niet gebeurd. Medewerkers van de sociale werkverzekering binnen vanmorgen aanreizigen naar een protestmanifestatie in Den Haag. Daar demonstreren ze in de gevolgen van de nieuwe wet werken naar vermogen. Het kabinet wil erbij staan, de sociale werkverzekering en de waaijong bij en opvoegje. Die wet zou voor een verlies van 70.000 banen bij sociale werkverzekering en zwarigheid. De volleybalvrouw van Snits heeft haar juist tegen verrassend pleest voor de finale om het landskampioenschap. De waard mij 3-1 won van Alterno uit Apeldoorn. Jeder eindigde de uitwedstrijd ook al in een 3-2-winning. De wedstrijd tussen Snits en Alterno zou een curieus aankrijgen. Hier is het Carlijn Jans die het namens de Apeldoornse ploeg serveert. En Alterno zou dat punt op deze manier ook binnenherrie. Dat zou betutten 24-23 in de vierde set. De trainer van Snits, Petra Groenland, vreegt een time-out aan. Maar dan komt skiersjuchter Bontekoning van de Bokkoa. Er is oerlis bij de jury. Wat blijkt? Net Carlijn Jans, maar Ellen Krabben hier serveren met hem. En dan gaat de winst naar Snits. Op een bijzondere manier. En wacht het de finale in Sliedrecht of Weert. Het Natuurmuseum in Dokkum verhuist naar de Westerheen. Het krijgt een plakje bij Ben-attractie Sanjesvertier. Dat uitbreidt met een bistetuin Sanje Zoo. Het museum is dan een skoft op ziek naar een oor onderkomen, omdat het dongere het gebouw dat ze nou in zitten, verkeerd je wel. Toen hadden we jet dat hier ik wat zacht was, dus wij bellen hierheen. En nou geweldig, en dan de locatie te zien. Nou dat is echt een hele grote ruimte waar we van alles in kunnen. In de Westerheen heeft het Natuurmuseum meer ruimte en hoeft op dat geen hier betellen te worden. Bij Sanjevertier is het tegenwies, maar de komst van het museum ik omdat het een mooie aanvulling is op de bistetuin die er op dit stuit online wordt. Het waren er nog. Jongen, vannacht hebben we op een ei kans op mist of mistbanken. Morgen een protestzinnen en temperaturen tussen de 16 en 18 graden. De eerste wind is zwak ondmatig. En dan zag je deze kwartier uit. Die kan je dadelijk zien naar Heer, Check en Regionet. En ik meld me maar meer Fries Nijs aan om 6 uur.